vrienden ook zo genoten. Ja, van de aanvaring van Geert Wilders met de kakelende. En die Vera Bergkamp. Oh, hij was om in te luisteren, vrienden. Ja, ik zou nooit op de Geert stemmen, maar de Geert is wel... Ja, hij is oké. En de Geert zorgt in ieder geval altijd voor leuke scènes, spektakel in de Tweede Kamer. Ja, ik mag het graag zien. Want ook nu weer ging hij er natuurlijk weer vol in bij de kakelende. En hij begon een verhaal over dat, ja, de kakelende had zich volgens de Geert dan niet zo leuk gedragen tijdens een persconferentie over het CDA. En hij zei van, ja, je stond eigenlijk op het graf te dansen van het CDA. En hij vond het miserig van de kakelende. Ja, dat woord gebruikte hij. En hij zei, hij vond het ook van een enorme slechtheid. Dat zei hij. En, oh, ja, je moet niks zeggen van D66. Want hup, die zitten gelijk boven in de gordijnen. En bovenop alle kasten die er maar te vinden zijn. En daar ging de kakelende onmiddellijk in het verweer. En die begon gelijk te roepen, karaktermoord tegen de Geert. Ja, en toen kwam er een heel lang antwoord van de kakelende. En toen zei de Geert, die zei, nou ja, goed, na dit onafvolgbare gebrabbel. Boom, nou, dat had hij niet mogen zeggen, gebrabbel. Want daar kwam Vera de Bergkamp, die kwam gelijk in het geweer. En die zei, ja, u kunt dat soort woorden niet gebruiken. En het mag niet op de persoon worden gespeeld. Hoezo niet? Waarom? Politiek gaat dan ook over personen en over mensen. En af en toe mag je best even een beetje uithalen. Dat is allemaal flauwekul. Nee, het moet volgens de Vera moet allemaal gaan over de inhoud. Nou, goed. En het gevolg daarvan was dat die twee die gingen daar een beetje over hakketakken natuurlijk. Over het woord gebrabbel, of dat wel of niet kon. Ja, natuurlijk kan dat wel. En toen zei hij van, ja, maar elke keer als ik iets zeg over jouw partijleider, ja, dan ontneem je mij het woord. Ja, en dat was niet zo en niks partijleider. En toen zei hij, ja, dat is je baas. Nou, toen had hij helemaal wat gezegd. En hup, kwam ze er weer tussen. Het wordt niks baas. En ik ben hier gewoon voorzitter. En toen zei de Geert erbovenop, huppatee, ja, maar we weten allemaal hoe u aan uw baantje bent gekomen, mevrouw. Jack, vol erop. En, nou, vrienden, ik heb weer bijzonder genoten, ja, en jullie ook waarschijnlijk, van de Geert.